En het was in de dagen van apen en bomen dat zelfs poedels zich niet meer veilig wisten voor het pikkelen van het verkeelde woord. Dat elk warm luisterend oor verstomde met de ketelmuzak van een tuitend gelijk. Dat gesprek ontdeed, zoals dood het leven. In de dove wartaal van de doemdram. En dat klonk als volgt. Ink en Hengrit hebben al genoeg voor hun hiezige kat. Geen cent meer naar die geelzieke spreken. Weg met de Hinkse lobby's van de artij van de parabieren. Van Kop, Johan en Watrante, de grote droger, Pijfstroedel, Bint Skandeloming. Met zijn islamatische iep, Sling Stemwee. We hebben het over Jilmoenen. Jilmoenen. Slosmims. Met hun takkenkopvot. Maar ik, Weert Gilders, ik paastal voor de wormen in naarden van onze besterse beschaving en onze lederkansen nultuur. Ol op het vorgel. Het was de warre dooftaal die iedereen maar al te goed verstond. Om de haat in bittere oren gedruppeld, dat het sijpelde binnen uitgeholde hoofden waar elke wanklank bleef hangen als de stinkende echo van een aangeschreeuwd onthagen. Het waren de dagen waarin alles wat de kop opstak werd kapot benoemd, waarna het huilie-huilie slachtoffer de schuld kreeg van de scherven. En ten overvloede leerde men opnieuw de oude les. Iets van waarde bouwen kan generaties vergen. En men sloopt het in een mondomdraai.